Nou, ik denk dat het misschien wel beter is dan ik uiteindelijk hoopte hier. En dat is natuurlijk fantastisch. Ik denk dat het zowel voor breedsport als voor topsport fantastisch is. Ja, kijk er om je heen. Het is fantastisch. Dit is een stadion en daar word je heel vrolijk van. Ja, onwijs mooi. Ja, gewoon de ruimtes eromheen, de faciliteiten. TIAF heeft echt een hele grote stap gemaakt. In het verleden hien de rieders een soort kritiek op de verschennings in de hal en het topsportklimaat dat net meer van deze tijd wezen zoe. Dat is nou voor Slijn omdraaid. Dus wij hebben straks onze eigen kant, helemaal aan de westkant. Maar op de eerste verdieping komt helemaal atletiekbaan, maar krachthonk en zo. Dus wij kunnen u optimaal voorbereiden voor de wedstrijden en voor de trainingen. En ja, saffel licht, ja, is ideaal. Ik ben natuurlijk al bij andere grote banen geweest waar het best wel mooi is. In Moskou bijvoorbeeld of in Rusland. En ja, ik denk gewoon TIAF overtreft het wel. Nou is het woord onder rieders. Ken zij zwaartje van nieuwe successen en toptierden? Ja, zeker. Ik denk dat de grootste winst die er straks gaat komen, is dat er ook echt de luchtvochtigheid uit de hal wordt getrokken. Dus dat we hier echt een hele droge hal kunnen hebben. Wat gewoon echt zoveel minder luchtweerstand heeft. Maar ook nog eens het ijs dat een betere kwaliteit kan opleveren. Dus ik geloof er zeker in. Er zal ongetwijfeld nog kinderziektes wezen, maar ik denk dat als ze de klimaatbeheersing en het ISO op Koraalspelen kennen, dat we fantastische tieren kunnen zien.